is voorbij. De sneeuw is gesmolten. Maar het blijft koud. Plons vraagt aan Max de hond: wanneer begint toch de lente? Het is hoog tijd en ik heb het koud. Max kijkt eens naar de lucht en antwoordt: lente wordt het pas als er witte wolkjes aan de hemel staan. Ook de mol heeft het koud. Hij heeft een dikke sjaal om en hij gilt: wanneer wordt het nu echt lente? Hachi! Plons gaat met de kuikens in het bos wandelen. Ze kijken voortdurend omhoog, maar nergens zien ze een wit wolkje. Plots struikelt Plons. Wat is dat? Plons, piepen de kuikens. Je ligt op een wolkje. Het is een lentewolkje, zegt kuikentje Sien. Verbaasd kijkt Plons om zich heen. Ja, hij zit op een wolkje. Hoera, roepen de kuikens. Daar zijn nog wolkjes. Ze klauteren erop. En ja, de wolkjes stijgen op. Joepie, piepen de kuikens. Diep onder hen zien ze de boerderij. En ze komen andere wolkjes tegen. Op elk van de wolkjes ligt een dier. Een jong kalfje dat met grote ogen rondkijkt. Een nest biggetjes die luid gillen. Zelfs een jong veulentje dat nog slap op zijn poten staat. De wolkjes komen weer boven de boerderij. Uit de buik van elk wolkje vallen bloemen en groene knoppen. Dan landen de wolkjes met Plons en de kuikens in de buurt van de boerderij. De wei staat nu vol lentebloemen. Uit de stal klinkt luid geknor. Er zijn nieuwe biggetjes. Kom, roept Plons, we gaan naar de weide. Bij Bella de koe staat een jong kalfje. Dan rennen ze naar het paard. In het stro ligt een veulentje. Het kijkt de dieren vriendelijk aan. Hoera, hoera, roept Plons. Het is lente nu. En boven de boerderij hangen allemaal wolkjes. Witte wolkjes.